tijd van onbezorgdheid is voorbij. Vandaag begint de lange weg naar morgen. De dromen komen als een vlinder vrij. Niet langer in geborgenheid verborgen. Een dag die als een nacht verschijnt. Goede tijden, slechte tijden, liefde leidt je tot het eind. Goede tijden, slechte tijden, nee het leven spaart je niet. Goede tijden, slechte tijden, soms geluk en soms verdriet. Hey Suzanne. Ik dacht wel dat deze auto van jou zou zijn. Wil je lift? Nee, dank. Lullig voor je dat het uit is met Linda en jou. Ja. Ah, ik weet zeker dat Linda de verstand wel weer een keertje terugkrijgt. Ik kan me niet voorstellen dat het echt uit is tussen jullie. Op school waren we altijd jaloers op jullie omdat jullie zo verliefd waren, weet je nog? Hey Ar. Als je zin hebt om met iemand te praten, dan kun je altijd bij me terecht, hè? Dat weet je. Dat is lief van je. Maar maak je mij maar geen zorgen. Er zullen heel wat mannen zijn die jouw aanbod graag aangenomen zouden hebben. Dat is al best. Ik ben kieskeurig, hoor. Ik heb je eigenlijk nooit met een vriendje gezien. Hou je iemand verborgen? Nee, ik heb er gewoon geen. Kijk uit, moet ik even helpen? Nee hoor, maar misschien kan je me even vasthouden. Ja. Wat is dit voor een blik dan? Een steen! Oh. Hallo. Ja, dat is een cadeautje van mijn geliefde echtgenoot. Van een van zijn ongetwijfeld overspelige buitenlandse zakenreizen. Ah, meneer Albert. Hey, Robert. Ja, ik was er vanmorgen al, maar je was er niet. Heeft Arnie niet gezegd dat ik terug zou komen? Nee, hij was er weg toen ik thuis kwam. Oh. Je wil zeker wel wat drinken? Nee hoor, dank je. U eerst drinken, mevrouw Albert? Nee, dank je wel. Ik was net thee aan het zetten. Oh, nou dan ga ik maar naar mijn slaapkamer. Die voelt zich al aardig thuis, hè? Voorlopig is dit ook zijn huis. Jij bent snel omgeturnd. Ik kan me nog heel goed herinneren dat jij helemaal niet zo enthousiast was toen Arnie voorstelde om hem hier te laten wonen. Toen kende ik hem ook nog niet. Ik had alleen allerlei verhalen gehoord over streken die hij uithaalde. En Helen Helmink zag hem niet zo zitten, dus ik had ook zo mijn vooroordelen. Maar nu weet ik dat iedereen zich vergist heeft. Er zijn er niet veel die het talent hebben om een jongen als Peter te begrijpen. Oh, ik heb anders begrepen dat hij door eigen dommigheid weer zonder werk zit. Nee, dat is zijn schuld niet. Als hij meer tijd had gehad, had hij een succes van de coffeeshop weten te maken. En jij beschouwt hem nu als lid van het gezin? In zekere zin wel, maar hij is zo behulpzaam. Dat is een kost en inwoning dubbel en dwars terugbetaald. Nou, laten we dan maar hopen dat hij je niet op verdere kosten gaat jagen. Daar ben ik niet bang voor. Peter is een bijzondere jongen. Later zal ik er trots op zijn dat ik hem heb kunnen helpen toen hij het moeilijk had. Maar waar heb ik jouw bezoek dit keer weer aan te danken? Ik heb een makelaar ingeschakeld voor de verkoop van het huis. En die komt binnenkort hierheen met potentiële kopers om het huis Robert, te bezitten. Robert, je moet niet denken dat ik hier allerlei mensen in mijn huis laat rondklossen op de meest vreemde uren van de dag. Dat kun je mooi vergeten. Wees nou even redelijk, Laura. Als je nou gewoon meewerkt, dan wordt het allemaal een stuk makkelijker. Ik werk helemaal niet mee. Absoluut niet. Punt uit. Zeg jij maar tegen die makelaar dat het me niet uitkomt op geen enkel uur van de dag. En dat zal je kunnen zeggen van een lijf van de vlog. It's a struggle, it's a war, and there's nothing that anyone's giving. What were they standing about? What is it for? Hey, Nico. Kom binnen. Ik wist bijna zeker dat je niet thuis zou zijn, maar ik dacht, ik probeer het toch even. Ga zitten, wil je wat drinken? Nee, dank je. Zo, hier woon jij dus. Ja, klein hè? Behoorlijk. Maar ik ga binnenkort verhuizen, dus. Goed zo.
Ik kom jou eigenlijk om een gunst vragen. Oh. Ik heb via vernomen dat de Mellinggroep een aantal nieuwe sportjes wil laten maken. Nu heb ik iets in de pen wat hem misschien interesseert. Ik wil dat zij dat weten voordat een ander de lucht van krijgt. Heb jij een paar uurtjes om mij daarbij te helpen? Ja, tuurlijk. Wacht, dan doe ik even iets anders aan. Dank je. Jij bent echt aan een grote huis toe. Vind je niet? Een momentje, ik ben zo terug. Ga je weg, Peter? Ja, ik denk dat ik weet waar Arnie uithangt. Als je hem vindt, vraag dan of hij meteen naar huis komt. Ik wil met hem praten. Oké. Robert, het heeft geen enkele zin om hier te blijven zitten. Je kunt mij toch niet overhalen. Ik wil geen mensen over de vloer. Ja, ik wil ook met je praten over Arnie. Ik maak me zorgen over de jongen. Kom je wel een beetje laat mee, vind je niet? Ja, natuurlijk. Ik maak me ook verschrikkelijke zorgen om hem. Hij beweerde vanmorgen dat hij niet meer naar school terug wil. Hij studeert zo weinig dat hij er net zo goed mee op kan houden. Ja, dat kunnen we toch niet zo door laten gaan? Je weet hoe die is. Als je hem onder druk zet, dan bereik je helemaal niks. Kan Linda hem niet tot reden brengen? Nee, dat nou juist niet. Zij is nou juist de oorzaak van al zijn ellende. Hij geeft mij de schuld dat het uit is. Ja, omdat Linda bij jullie werkt. En vanaf dat moment volkomen veranderd is, volgens Arnie. Die verdomde kinderen ook. Begin nou niet te zeuren over ondankbaarheid of over zorgzame ouders die zoveel voor hen deden. Alleen vanwege één stom kibbelpartijtje tussen een stel pubers gaat de jongen zijn hele toekomst op het spel zetten. Ga nou zitten en overdrijf niet zo. Dan schiet je werkelijk geen bal meer op. Er is maar één persoon die in dit opzicht een beetje grip op hem heeft. Wie is dat dan? Helen Helmink. Je weet hoe hij naar haar opkijkt. Ja, ja. Dan denk ik dat ik maar eens met haar ga praten. Ik ben blij dat ik even met je heb kunnen praten. Ja. Jammer hè, dat iedereen elkaar de laatste tijd zo weinig ziet. Hé, hey, daar heb je Peter! Peter! Hé, hey, Suzanne. Hey, ik heb je overal lopen zoeken, Arnie. Het blijft toeval hè, als we elkaar ontmoeten. Ja. Je pa is thuis, ik wil met je praten. Reden te meer om nu naar huis te gaan. Bel me even op om te zeggen dat je niet thuis komt. Gaan we even lekker wat drinken. Ben je met de auto? Ja, ik dacht ik ga met de auto. Zeker wel fijn hè, dat je vandaag niet in de koffieshop hoeft te werken. Zeker. Ik vind het ook wel lekker dat ik weer mijn eigen baas ben. Het is misschien maar goed ook dat de koffieshop is verkocht. Wie weet vind je nou iets beters? Ja, dat hoop ik ja. Ja, ik bedoel iets waarbij je organisatietalent een beetje beter kunt laten zien. Ja. Het is behoorlijk uitzichtloos hoor, zo'n koffieshop. En saai. Stel je voor dat je het elke dag moet doen, joh. Doe, je hebt er toch wel wat aan gehad? Ja, natuurlijk. Het geeft ook wel zelfvertrouwen om te zien dat je het kunt. Wat heb jij toch ook met je werk? Mijn werk? Ja, jij deed toch iets in de PR-sfeer? Ja. Wat dan precies? Ik, Hey, daar heb je Arnie alweer. Hey. Goed, gaan we even drinken, Suzanne? Nee, ik moet naar huis. Ander keertje misschien? Ja. Oké, hoi. Dag. Ja, tot dan. Ja, oké, Helen. Ja. Ja, bedankt. Ze kwam net thuis. Het lijkt me het beste als ik maar meteen bij de langs ga. Robert, hoe zit het met het geld? De rekeningen stapelen zich op. Ik zit er echt op te wachten nu. Gadverdamme. Altijd hetzelfde. Doe me één plezier en doe ze vandaag liever niet op de bus al. Mijn saldo ziet er beroerd genoeg uit. Zo erg. Ja, waarom denk je dat ik het huis wil verkopen? Je zult er echt wat anders moeten verzinnen om je saldo op te vijzelen. Alleen met geweld krijg je mij hieruit. Hou het nou alsjeblieft een beetje redelijk. Nico, Stefanie, wat leuk. Kom binnen. Hallo, is Robert er? Ja. Ah, sorry dat ik je lastig kon vallen op je vrije dag, Robert. Maar Stefanie en ik gaan vanmiddag werken aan het voorstel voor die Mellingcampagne. Zouden jij en Laura over een paar uur ook even langs kunnen komen? Over een paar uur? Ja. Ik stel jouw inbreng zeer op prijs. En ik wil het plan meteen maandag bij hen indienen. Dus zodra ik vanavond iets op papier heb, wil ik dat jij er even naar kijkt. En Laura's mening is ook welkom. Heeft altijd een heel aardige kijk gehad op onze campagnes. Oh, nou, oké. Ja? Ja, Laura? Met alle soorten van genoegen. Weer een beetje zoals vroeger, hè, Nico?
Nou ja, bijna dan. Goed zo. Nou, geen tijd meer te verliezen dan. Ik zie jullie over een paar uur verschijnen. Kom op, Stephanie. Ja, heel leuk, ja, ja. En hou alsjeblieft je commentaar voor je. Ik wil alleen maar zeggen hoe fijn het toch is voor Stephanie dat ze nou eindelijk is van dat kleine rotfletje verlost zal raken. Ik ga meteen even bij Helen langs. En op de terugweg pik ik jou wel op. Zul je lief zijn bij mevrouw Helming? Ja, tuurlijk zal hij lief zijn bij mevrouw Helming. Beter oppas kan ik me niet voorstellen. Ik was in de buurt. Ik ga even langs bij jullie. Thomas! Oh, Petra, wat een lekker jochie. Kijk eens. Thomas, wat is hier gegroeid? Ja, dat schijnt de gewoonte te zijn van die kinderen. Hij lijkt wel twee keer zo groot geworden. Ja. Nou, ik trek even zijn jasje aan. We breken hem straks even naar mama. Oké. Dan ben je toch een mazzel, hè, met twee van die lekkere kerels. Ja, zeg, ga zitten. Hey, ik blijf niet hoor. Jullie gaan toch weg? Oh, straks pas. Heb je zin om mee te gaan? Nee, ik kom net al uit de stad. Ik liep Arnie en Peter tegen het lijf. Hoe gaat het met Arnie? Nou, die zit behoorlijk in de put. Aan het gezeur met Linda. Peter zal me ook weinig kunnen helpen nu de koffieshop dicht gaat. Oh, ligt Peter niet wakker van hoor. We hebben het er net even over gehad en hij vond het me beter zo. Misschien kan hij nu iets echt goeds vinden. Vreemd. Ik dacht dat hij die koffieshop juist heel leuk vond. Maar ik ben blij dat hij het zo opneemt. Ja. Hij zegt dat het hem meer zelfvertrouwen heeft gegeven. Een typisch figuur ook, hè? Altijd dwars liggen op school. Het beste, je zou toch denken dat hij juist overloopt van zelfvertrouwen? Nee. Hij is eigenlijk heel verlegen. Vooral met meisjes. Ja, daar kwam ik net ook achter. Vreemd, hè? Heeft hij eigenlijk iemand? Niet dat ik weet. Ongelooflijk. Zo'n leuke jongen. Oh, je valt op hem. Doe niet zo raar. Hij ziet me geen eens staan. Misschien kan je hier wel werk krijgen. Nee, ik heb hem geïnformeerd. Ze hebben niks. Nee, Peet, nog bedankt dat je me op kwam zoeken. Ik was echt behoorlijk down totdat jij kwam. Ook met Suzanne? Ja, toch wel. We zijn vrienden. En vrienden steunen elkaar. Nou, ik heb behoorlijk laten afweten de laatste tijd. Hoezo? Een tijdje geleden heb je me anders ook door een hele moeilijke periode heen gesleept, hoor. Hé, hey, ik stoorde toch niet toen jij met Suzanne in de auto zat? Stoorde? Ik denk toch niet dat ze een afspraak hadden of zo, hè? Ik weet niet, ik dacht... Jongeman, nee joh. Ik zag haar auto staan en toen stond ze ineens voor me. Ik denk toch niet dat ik met Suzanne ga aanleggen omdat Linda zo idioot doet? Ze vraagt alleen maar. Nee, man. Trouwens, als ze al in iemand geïnteresseerd is, dan is het in jou. En mij? Doe normaal, man. Ja, dat vind je wel leuk, hè? Waarom vraag je niet een keer mee uit? Ja, rot op. Denk je echt dat iemand als Suzanne mij ziet staan? En hij zegt dat hij met school wil stoppen. Eerlijk gezegd had ik zelf ook al contact met jullie op willen nemen. Hans Voorthuizen belde me gisteren. En die maakt zich ook zorgen om Arnie. Hij zegt dat hij een heel eind achter is. Achter? Zijn moeder beweert dat hij helemaal niets meer uitvoert. Ik denk ook dat dat zo is, ja. Als hij dat schoolonderzoek verknalt, wat dan? Daar gaat het al helemaal niet meer om. Ik bedoel, als Arnie nu zelf zegt dat hij nu al van school af wil. Laura heeft weinig greep op hem de laatste tijd. En ik al helemaal niet. Nee, dank je. Wil jij niet eens met hem praten? Ik weet niet of dat zin heeft, hoor. Nou, jij bent Arnie's lerares geweest. En je bent altijd een vertrouwenspersoon voor hem gebleven. Echt, hij kijkt enorm tegen je op. En ik kan niet beloven dat het zal helpen, hoor. Weet niet proberen. Ik zou je ontzettend dankbaar zijn. Nou, oké. Ik zal kijken wat ik kan doen. Waar was ik gebleven? Om mijn persoonlijke betrokkenheid bij het project te garanderen. Mijn jacht kan in principe beschikbaar gesteld worden voor de opname van de commercials, wat een kostenbesparing zou opleveren. Nou, laten we even pauze nemen. Het is wel een fantastische boot, hè? Ja, hij is prachtig. Alleen jammer dat ik er bijna nooit kom. Ik ben altijd jaloers geweest op mensen die een boot hebben. Hou je zo van de zee? Nou, eerder van de schipper. Ik ben namelijk nogal snel zeeziek. Maar waar dan die afgunst? Nou ja, een schip zoals dit is toch een soort statussymbool, of niet?
Betekent bezit zoveel voor je? Ja, bezit. Ik ben ambitieus, Nico, dat weet je. Ik ben ook niet van plan de rest van mijn leven secretaresse te blijven. Nee, daar zie ik je ook niet voor aan. Meteen toen ik die foto zag, wist ik dat ik dat schip wilde hebben. Zo'n boot doet me denken aan het type vrouw waar ik op val. Rank, onafhankelijk en onvoorspelbaar. Ik schrijf even een briefje voor Arnie, dan weet hij dat hij Helmink moet bellen. Volgens mij zit hij dat niet zitten. Domme, heb ik een keer een vrije dag, moet ik weer naar dat stomme kantoor. Goh, ik dacht dat je stond te trappelen. Hoe kom je daar nou bij? Nou, je zou je kunnen afvragen wat Nico en Stefanie aan het doen zijn. Wat zouden die nou aan het doen zijn? Nou, maar Robert, jij ging toch ook altijd overwerken? En je weet waar dat bij jou en Stefanie op uitdraaide. Goh, ben jij toch geestig? En Nico is een aantrekkelijke man, of niet? En zelfs iets meer van Stefanie's leeftijd dan jij. Hij is de baas, u niet? Jij was ook de baas. Totdat Nico er van je afpakte. Nou denk ik niet dat Stefanie zo dom is om zich met hem in te laten. Precies. Maar is hij wel verstandig genoeg om zich niet met haar in te laten? Zo is het alweer genoeg, hè, Laura? Ja, laten we maar gauw gaan. Dan weten we tenminste zo snel mogelijk hoe de vork in de steel zit. God mag weten wat Nico van plan is. Nee, het leest gewoon niet lekker. Laten we maar weer gewoon van voren af aan beginnen. Zo, gaat het een beetje? Nee, helemaal niet. Stefanie had een idee, maar het werkt niet. Wat jammer. Oké, we doen het als volgt. Laura heeft het talent om de vinger precies op de zwakke plekken te leggen in zo'n voorstel. We leggen haar het hele concept voor en zodra zij het met een bepaald gedeelte niet eens is, dan zegt ze dat. Maar geredeneerd vanuit het oogpunt van de doorsnee klant, dat is belangrijk. Dat vind ik nou leuk. Om eindelijk eens iemand als meneer Nico Stenders op zijn fouten te kunnen wijzen. Nou, dit keer mag je helemaal op Stefanie uitleven. Stefanie, geef jij Laura tekst en uitleg over de campagne? Gaan Robert en ik eens lekker achterover zitten en luisteren. Fijn dat je er zo vlug bent. Wil je ook een glas wijn? Of heb je liever bier? Pas maar op. Straks krijgt u nog de schuld als ik met een drankprobleem kom te zitten. Biertje alsjeblieft. Spot er maar niet mee. Maar u vindt het toch niet raar dat ik zo'n houding aan heb? Hoe bedoel je? Het is mijn tactiek om me in te dekken tegen de preek die nu gaat komen. Heb ik tegen jou gepreekt toen je me laatst in het ziekenhuis kwam opzoeken? Nee, maar ik heb zo het gevoel dat dat nu wel gaat gebeuren. Heb je nog met Linda gepraat, zoals ik had voorgesteld? Nee, dat hielp niet. Ze was er heel duidelijk in. Het is gewoon uit tussen ons. Arnie, je bent intelligent, hè? Dat weet je. Je kunt echt wat van je toekomst maken. Als je wilt, tenminste. Voor mij hoeft het allemaal niet meer. Zo niet. Nadat je al die jaren zo hard gestudeerd hebt op school, al het plezier, al de ambities die je had, is dat allemaal voor niks geweest? Linda was een van die ambities. Dat kan ze weer worden. Ik ben bang voor niet. Arnie, ik zeg het voor de laatste keer. Je kunt een grandioze toekomst hebben. En daar zit nu net het probleem. Zonder Linda is er geen toekomst. Zo. Het enige wat we nu moeten doen is hen zo snel mogelijk dit voorstel onder de neus duwen en dan maar afwachten. Laura, je was geweldig, zoals altijd. Stefanie, misschien is het iets als Laura en jij wat vaker brainstormen over onze campagnes. Ja, waarom niet? Stefanie vertelde mij dat ze zo dol is op boten. Ik zal haar op de terugweg mijn nieuwste aanwinst eens laten zien. Oké, we rijden wel achter je aan. Nico nodigde Stefanie uit, Robert. Jullie mogen natuurlijk wel mee, maar ik heb al genoeg tijd van jullie gevraagd op je vrije dag. Ik handel alleen nog even een paar telefoontjes af. Ik wil niet dat je met hem naar die boot gaat kijken. Doe je zo achterlijk. We gaan alleen maar kijken. Hij probeert je gewoon te versieren. Kom je? Ik wacht op je in de auto. Ja, oké. Wedden, ik weet toch hoe die is? Als je me niet vertrouwt, Robert, kunnen we er beter meteen mee ophouden. Doe toch niet zo belachelijk. Laat me met rust. Ja? Oké. Ik ben veel te lang blijven zitten. Sorry dat ik zo tegen u aan heb zitten kletsen. Nou, dat geeft niks. Ik weet zeker dat dat gekibbel tussen jullie is. Het is niet zomaar wat gekibbel. Ik belde Linda even op en weet u wie er opnam?
Rien Hogendoorn. Ze is al zo diep gezonken dat zijn verhouding met die Quibus begonnen is. Nou, daar zal ze wel een reden voor hebben. Heeft u haar dan nog wel eens gezien sinds ze bij Stenners werkt? Nou, nee, maar ik bedoel... Ze is totaal verpest sinds ze op dat bureau zit. Ze hebben een kil, oneerlijk, egocentrisch, berekenend monster van haar gemaakt. Net zoals dat hele wereldje is. En zo iemand wil jij terug hebben? Dan ga jij je toekomst aan ophangen? Sorry, ik had het niet moeten zeggen. Maar je denkt het intussen wel. Ik heb het eigenlijk nog nooit hardop tegen iemand gezegd. Dat werd misschien wel eens tijd. Nu besef ik ook dat ik er geen woord van meende. Nee, hè. Weet je, Arnie, toen jij nog zo'n snotneus was, hè? Ik? Snotneuzen waren jullie allemaal, stuk voor stuk. Toen droomde ik er al van dat jij met een schitterende eindexamenlijst van school zou gaan. Om de naam van de school hoog te houden. Nee, Arnie Alberts, voor mezelf, voor mijn eigen plezier. Zodat ik kon opscheppen hoe hard ik wel gewerkt had om nog een beetje kennis in dat hoofd van jou te persen. Oké. Een hartelijke gelukwens. U heeft me weten te overtuigen. Ik blijf op school. Ik heb niks gezegd om je over te halen. Ik geloof ook niet dat ik het serieus meen over dat van school afgaan. Ga je het laatste jaar overdoen? Nee, dat haal ik wel in. Oh. Momentje. Hallo. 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 Kom erin. Ja, ja, ik krijg een belangrijke logé vannacht. Hey, Arnie. Hey. Hey, Arnie. Hey. Zo. Mevrouw Helmer is zo aardig om voor oppas te spelen. We gaan een weekendje weg. Jo, klopt. We hebben alles voor hem meegenomen en ik heb nog wat dingen voor u op een lijstje gezet. Ah, prima. Nee hoor, ik weet niet wanneer ze thuis komt. Oh, ik hoorde geloof ik net binnenkomen. Wacht even. Hier, telefoon voor u. Dank je. Hallo, meneer Bos. U wilt een afspraak maken? Aha, u bent de makelaar. Nou, om kort te zijn, dit huis is niet te koop. Het kan me niet schelen wat mijn man gezegd heeft. Maar dat kunt u helemaal niet, meneer. U heeft wat? 4 mensen die mijn huis willen binnendringen zonder mijn toestemming? Maar dat is toch complete waanzin? Peter, deze man hier die probeert me te bedreigen. Wacht maar eens even. Hallo, Bos was het, hè? Ja, heel fijn. Maar als hier dreigementen geuit worden, dan doe ik dat wel, oké? Dus u hoeft er met niemand langs te komen. Dag, meneer Bos. Groot, Peter. Die man die komt hier nog geen meter in de buurt van het huis, dat beloof ik u. Maar je kunt hem toch niet tegenhouden, Peter? Nou, dat kan ik best. Het idee om hier weg te moeten. Hoeft het huis hem niet uit, mevrouw Alberts. Ik weet precies hoe je zoiets moet aanpakken. Leer mij niks over mensen die naar een huis komen kijken. Ik weet precies hoe je ze zo ver moet krijgen dat ze gillend de straat uitlopen. Zou ik toch zonder jou moeten beginnen? Elke keer als ik hulp nodig heb, dan ben je er. Je bent een schat. Dank u. Arnie, ik zei net tegen Peter... Je hebt 10 minuten om je spullen te pakken en op te donderen.